Nieuwe vleugel voor Rangel. Sligro vestigt zich in Venray. Het is vandaag 20 november. Dit is het PLMA-journaal. Het jeugdensemble Slagwerk van muziekvereniging De Peelklank uit IJsselstein is zondag Limburgs kampioen geworden. Zij wonnen in de jeugddivisie bij de podiumwedstrijd voor slagwerkgroepen. Het ensemble opende met het werk De Atlantis Saga. Ze eindigden met zogenaamde boomwackers. Dit zijn gekleurde plastic buizen die ten opzichte van elkaar harmonisch zijn gestemd. Leon Kamp had hiervoor speciaal de arrangementen geschreven. Onder leiding van Rob Hagens uit Amerika wist de jonge groep de juiste sfeer en muzikaliteit neer te zetten. Ze werden beloond met een gemiddelde score van 87,67 punten van maximaal 100. Het 12-jarige pianotalent Rangel Silayev uit Venray heeft een nieuwe vleugel nodig. Om dit te kunnen bekostigen, zoeken zijn ouders sponsoren. Rangel is op zoek naar een nieuwe vleugel omdat hij nu spierkrampen in zijn handen krijgt bij het oefenen. Op verzoek van professionele muzici en docenten besloten de ouders om op zoek te gaan naar een Steinway. Steinway vraagt om bijzondere speciale techniek. Rangel wil heel graag die techniek leren. Hij heeft al masterclasslessen daarvoor gehad. En in de meeste concertzalen speelt hij op Steinway-vleugels. Wij hebben met specialisten eigenlijk samen bedacht dat voor hem de beste vleugel Steinway-vleugel is. Een echt jonge vleugel die jonge geluiden maakt, die eigenlijk Rangel kans geeft om op moderne manier klassieke muziek te spelen. Maar een nieuwe vleugel aanschaffen is erg duur. Zelfs wanneer de familie in een tweedehands vleugel wil investeren, moeten zij toch €55.000 bij elkaar weten te krijgen. Dit kunnen zij niet alleen. Ik wil aandacht van onze lokale ondernemers die eventueel willen mee investeren in Steinway vleugel. Natuurlijk ga ik heel veel terug doen. Wij krijgen binnenkort onze kleine concertzaal geopend en Rangel zal daar exclusieve thuisconcerten geven. Daar kunnen ondernemers hun bordjes plaatsen voor goed. Dus als ondernemers nu investeren, want dat is voor ons echt acuut nodig, dan kunnen ze al voor goed die bordje plaatsen bij ons in concertzaal. Rangel is erg succesvol. 2 december doet Rangel zelfs mee aan de meesterproef in Rotterdam. Daarnaast heeft hij dit jaar meerdere prijzen gewonnen. Om succesvol te blijven is het wel belangrijk dat Rangel zijn goede techniek kan blijven oefenen. En die techniek vraagt om juist instrument. Ons instrument is goed, maar die is veel te zwaar voor kind. En zeker voor Rangel die heel veel virtuose stukken per dag moet spelen. Hij speelt minimaal 2,5 uur per dag en natuurlijk na iedere half uur krijgt hij een soort kramp. Wat kan spierziekte veroorzaken en daardoor is jonge professionele vleugel acuut nodig. Zwemmer Dion Dreesens uit Venray maakt deel uit van de nationale zwemploeg die van 22 tot en met 25 november deelneemt aan de Europese kampioenschappen korte baan. De Nederlandse ploeg bestaat naast Dion Dreesens uit de heren Juri Verlinde en Joost Rijns. Na de aankondiging van Jacco Verharen om te stoppen als trainer is in Eindhoven een nieuwe trainingssituatie ontstaan. De Olympiagangers van afgelopen zomer hebben besloten om hun carrière voort te zetten onder leiding van Marcel Wouda. Jacco Verharen zal de komende 4 jaar technisch directeur zwemmen blijven bij de KNZB. Sligro bouwt een distributiecentrum in Venray. Het foodretailbedrijf krijgt een plek op bedrijventerrein De Blakt naast de A73. Sligro had een aantal redenen om voor Venray te kiezen als locatie. Allereerst natuurlijk omdat het een hele mooie ligging is hier in Zuidoost-Nederland. Goed ontsloten, goede bereikbaarheid. En er ligt een heel mooi bedrijventerrein daar, logistiek bedrijventerrein, waar ze een goede plek kunnen krijgen. Dus aansluiten op het wegennet. Goede arbeidsmarkt hier, ze kunnen genoeg personeel krijgen. En ze geven zelf aan dat ze vlot geholpen zijn door de gemeente Venray. Dus misschien heeft het ook een beetje geholpen. Het wordt een grote hal. Een hal van in eerste instantie 16.000 vierkante meter. En in de loop van de komende jaren wordt hij misschien nog wat groter. En het totale bedrijventerrein is 30.000 vierkante meter, 3 hectare. Sligro Venray zal werk bieden aan ongeveer 200 medewerkers.
In het begin zullen deze arbeidsplaatsen worden opgevuld door mensen die verplaatst worden vanuit Maastricht en Haps. Op termijn worden dit werknemers uit de regio Venray. De planning is dat eind september 2013 het nieuwe pand in gebruik genomen kan worden. De vestiging van Sligro is overigens niet de enige ontwikkeling op de Blakt. Naast het Sligro distributiecentrum vestigt een toeleverancier van Rexona zich op het bedrijventerrein. Dus dat is een aardappelopslagbedrijf. En dat is eigenlijk al gestart met de bouw van de loods. Dus de hele hoek daar, ik zou iedereen wel aanraden om willen gaan kijken. De hele hoek daar op de Blakt wordt nu ingevuld. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. De nacht verloopt droog en naast wolkenvelden zijn er opklaringen. Het koelt af bij een zwakke tot matige wind. Woensdagochtend is het droog en er zijn eerst zonnige perioden en wolkenvelden. Geleidelijk raakt het geheel bewolkt en in de namiddag en avond zijn er tijdelijk perioden met regen. De middagtemperatuur bedraagt 10 graden. Fijne avond nog.